laat maar komen. Laat maar komen. En als ze dan komt en ze komt, zo mooi dat iedereen buigt en zegt zo mooi nog nooit. Zo mooi nog nooit, zo mooi nog nooit, zo mooi nog nooit. Laat maar komen. En als ze er is, zegt ze toe ga slapen. Want jij zo verschrikkelijk moe, zo moe nog nooit. Zo moe nog nooit, zo moe nog nooit. Dus, laat maar komen. Laat maar komen. Verdomme, waar blijf je nou? Kom nou toch een keer. Hey ho, hey ho. Hey ho, hey ho. Je krijgt het nooit, nooit, nooit cadeau. Laat maar komen. Hey ho. Doe die kooi nou dicht. Na de pauze. Hartstikke moe en je gaat naar huis. Nou, niet direct naar huis. We gaan eerst altijd nog even langs Paulus. Die hebt tegenwoordig een bordeel. Paulus Peespaleis. Een eucalypt aan het leer. Hè? En daarna ga ik naar huis. Althans, ik ga naar huis samen met Dopie. Dopie, Colombiaanse dwerg. Hè? We komen thuis. Ik zie dat het deurtje van ons huisje openstaan. De tafeltjes staan scheef. De bordjes staan anders. Ik zie grote voetstappen. Ik dacht, verdorie, reportvliet is terug. Ja, oh, dat wij zeiden ook, oh, ja. Rien was een goede vriend. Ik heb een heel boek geschilderd van ons, maar helaas, Rien is niet meer. Dus ik ga een beetje verdrietig in mijn slaapkamertje in, zo in mijn blote framboos. In het donker. Ik rommel nog wat met mijn kaneelstok. Ik duik mijn nest in, duik ik bovenop bleke Beb, hier ook. Toen nog een bloedmooie meid. Ik denk, ja, ze ligt er nou toch? Hey ho, hey ho. Ik krijg een mooi cadeau. Maar ja, ik vrij niet of ik vrij veilig. Dus ik doe een zwemvest aan en een helm op. Want wij kennen er helemaal in. En, Wordt ze wakker? Ze meid, hoe heet je? Truus, Ineke, Geertje, Nicole? Nee, ik heet Sneeuwwinkje. Ik denk, ja, Hiro. Hè? En mijn moeder heet Mieke Telkamp. Nou, goed. Nee, maar ze houden nog heel erg. Er zit een jager achter me aan en die jager moet mijn hartje eruit snijden. En dan komt straks een mevrouw met vergiftigde appelen. En mijn moeder praat in een spiegel en de spiegel praat terug. Ik zeg, ja, en daar staat een strijkboot. En nou wapperen met die klauwen. Nou, een tijdje bij ons geweest, hartstikke duur geweest. Ze is 3 keer vergiftigd. En wij zijn particulier verzekerd. Hele no-claim naar de kloten gewoon. De oude wijf van de trein geschopt. Er stonden nog 2 aan ons huisje te knagen. Ik zeg, verkeerde sprookje opgestoken niet in huis. En nou is eigenlijk wachten tot de echte prinsen zoent. Als de echte prinsen zoent, wordt het de bloedmooie meid. Maar ja, vind maar als echte prins. Nee, dan meen je niet de koningin de dag. Ik zet de vooraan bij de drang en die prinsen lopen allemaal door.
Bernard loopt door, Klaus loopt door. De jonge prinsen, Willem-Alexander, Johan Frizo, Frico Domo. Het loopt ineens steeds zo. Zo linea recta en lopen het vind ik jammer. Want het is een spetter van een meid zijn, maar ik probeer het volgend jaar weer. Denk ik volgend jaar weer mee en dan heb je zoiets van... God, dan zit ik er vooraan weer bij. Oh, meisje. Oh, meisje. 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 Nee, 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 nee. Meisje, meisje. Zeg, voorzichtig. Zo. Oh, oh. Oh, oh. Het is altijd dieper dan je weer denkt, hè. Lieve, zo. Zou je voor mij die rits even open willen? Zit er een rits op? Anders kom ik nooit meer. Wil hem even open rits voor mij? Zo helemaal... Dat is ver genoeg, lieverd. Voorzichtig, even een beetje voetje. Zo, zo. Meisje, kom maar. We hebben je nou toch allemaal een beetje gehoord? Hé, laat je nou maar gewoon zien. Nou, niet meer wachten. Ik bedoel, beloofd is beloofd. Ben je nou weer slank, hè? Ja, daar kan geen Weight Watchers tegenop, hoor. Zo, even zo. Meisje, kom maar. Meisje, meisje. Zo. Dat ging een beetje...